Wij hier nu het de meeste zinnen van Nederland. Wat een prachtige dag. Volop simmerwaren, volop zinnen. Ja, de wind viel dan nog wat fris aan, maar de temperaturen waren prima. En wat zal dat dan de komende dagen weer oorzaken als die noordelijke stroming er weer helemaal in komt? Joen en vannacht, we houden de zinnen joen, omdat die ondergeeft. Prachtige plaatsjes kunnen maken, want het wordt een prachtige zonsondergang. En dan vannacht helder waar, nou ja, wat meer bewolking, letter en temperaturen tussen de 9 en de 12 graden, de hoogste temperaturen op de eilanden. Een zwakke ontmatige wind, nog altijd nu het noordelijke richtingen waait. En dan morgen. Morgen wordt het al een verhaal van meer bewolking en een koeler waartype. 16 tot 18 graden, de zon is erbij, maar het blijft al je nog droeg en dat is positief. En dan de wind, die komt uit noord-noordwestwaai. Die is matig en krachtig. De krachtige wind in het kustgebied verklaart tegelijk natuurlijk het wat koeler wordende waartype. En dan zetten we terug naar het weekend. En het wordt een jestig weekend. Vooral de sneeuw. We moeten terug rein, lichter rein. Ik wil een aantal droge perioden. Maar de temperatuur 14 graden. En de wind krachtig onthut uit het noordwesten en het noorden. Nee, dat lijkt het meer jest. En op snijn, ik eens even rein. Let op het dag misschien nog even wat zinnen. En een temperatuur om het bij de 15 graden heen. De wind nog altijd een sterk, matig en krachtig. En manje lijkt het een droge dag te worden kennen. Af en toe een enkel buiken wezen maar zo'n 16 graden. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.